lied nummer 45. Nee, sorry, dat is verkeerd. Lied nummer 46. Een goddelijk moment. Het lukt niet, hij is te zwaar. Goedemorgen allemaal. Hier in Limburg, in de gemeenschap Limburg. En u thuis, of elders kijkend van achter een beeldscherm. Van harte welkom. En ik wou zeggen broeders en zusters. Want ook al ben je lid of geen lid van dit genootschap. We komen allemaal uit hetzelfde leven voort. We hebben allemaal dezelfde oorsprong. Dat verbindt. Dat maakt ons broeders en zusters. Dus vandaar broeders en zusters. Mijn naam is Michel Post, broeder Michel Post. En samen met zuster Ineke Gerritsen mogen wij samen met u deze dienst beleven vanochtend. Boven de weekbrief, of het thema moet ik zeggen, is kleiner groeien doet bloeien. Daar hebben we het vanochtend over. Daar staan we bij stil, wat dat voor mijn leven, wat het voor uw leven als je pas getrouwd bent, betekent. En daar gaan wij een antwoord op geven. En we gaan beginnen met het lied Almacht. Alsjeblieft, neemt u plaats.
Dank u wel, zangers. Dank u wel. Tja, u zingt zo in het tomeloze leven van woestijn tot regenwoud. Wat kan het leven soms verrassend en contrastrijk zijn, hè? Ja. Ik ben geboren heel ver weg van hier, in Klazinaveen. En opgegroeid in Klazinaveen, een ras-echte Drent, zoals ze dat zeggen. Dus eigenlijk moet ik bij die anders praten, maar dat zou ik niet doen vanmorgen. En ik was 19, toen ging ik op kamers in Zwolle. Daar heb ik de PABO gedaan en verliefd geworden, naar Nijmegen verhuisd. Voor een vervolgstudie, gezinspedagogiek heb ik gedaan in Nijmegen. Getrouwd en naar Nieuwegein verhuisd voor werk en in IJsselstein gewoond. Toen gescheiden, toen weer in Nieuwegein. Ik ben er 20 jaar. Ik ben nog steeds aan de gemeenschap Nieuwegein verbonden. En over verrassend gesproken, zo ongeveer een jaar of 6 geleden, leerde ik Günther kennen, die er op de hoek zit. In Berlijn, ik was een weekje op vakantie in Berlijn. En op 4 mei zat ik in de kroeg aan een pilsje. En voor ons een hele belangrijke dag natuurlijk, 4 mei. In Duitsland hebben ze daar niet zo heel veel mee. Daar ontmoette ik Günther. En 6 jaar later woon ik nu, sinds december, samen met hem in Keulen. Dus voor wie een beetje Keuls spreekt, we zijn 2 Keulse jongens. Samen met de Junta, zoals ze dat zeggen in Keulen. Hè? Ja, ja. En Günther komt uit de Eifel. En voor wie de Eifel niet kent, u kent hier de Eifel uiteraard. Hè? Ja, dat hoef ik u niet uit te leggen. Maar voor degenen die thuis zitten te kijken. De Eifel is een prachtig, groot natuurgebied, hier vlak over de grens. Hoe moet ik het beschrijven? Groene heuvels. Allemaal van die kronkelende wegen, zo met van die haarspeldbochten. Veel water. De bossen zijn afgewisseld met van die mooie groene grasoppervlaktes, grasvelden waar dan van die bospaadjes op uitkomen. Vooral in dit jarige tijden prachtige gele, groene, paarse bloemen. Prachtig, prachtige omgeving. En hij is geboren in Schuld. En dus sommigen van u zullen al een beetje vermoeden wat ik wil gaan vertellen. Schuld plaats je in het Aardal in de Eifel. En in zo'n wit dorpje met van die vakwerkhuizen moet ik zeggen. Hè? Zo'n gezellig dorp is het. En u kent het misschien van vakantieprogramma's of er doorheen te zijn gereden. En om een indruk te geven van zo'n huis. Dit is het huis van Günther. En daar zijn zijn kinderen opgegroeid. En samen ook met Sonja, de moeder van de kinderen, hebben ze daar iets meer dan 25 jaar, geloof ik, gewoond. Prachtig huis. En toen werd het 2 jaar geleden, 2021, werd het 12 juli, 13 juli en het had dagen geregend. Donkere wolken boven dit gebied. Het hield maar niet op met regenen en 14 juli was het zover. Günther die was elders in Duitsland voor zijn werk. Sonja die was in Keulen aan het werk en die meiden waren nog thuis. Oma, mijn schoonmoeder, Günthers moeder, die woont in Schuld ergens op de heuvel. En die keek vanuit haar raam naar beneden en die zag binnen een mum van tijd die aard bijna 3 meter stijgen. En zij zag die kolkende, agressieve rivier, die altijd zo'n vriendelijk stromend riviertje was, voorbij komen met van die gastanks die ze voorbij zag komen, die bij de mensen in de tuin stonden, die kwamen fluitend voorbij. Ze zag een half huis meegesleurd worden en plotseling realiseerde zij zich: maar mijn kleinkinderen zijn nog in dat huis. Godzijdank had de brandweer die meiden op tijd gewaarschuwd en werd oma op tijd ingelicht. Maar u kan zich voorstellen met wat voor een paniek zij daar stond te kijken. Daar was geen sprake van geen kabbelend water, geen lichtspel in kristal of bonte schilderijen in paleizen van muziek. Daar was onmacht. Daar was een enorme ravage.
ben er 2 weekenden geweest om te helpen. En ik weet nog toen ik daar kwam en ik zag die onvoorstelbare verwoesting. Ik kon alleen maar janken. Ik had kippenvel tot op mijn bovenbenen. En tegelijkertijd ontstond er onder de bevolking heel veel solidariteit. Uit alle hoeken en gaten kwam hulp. De kerk lag binnen een paar dagen vol met kleding op maat gesorteerd en je kon uitzoeken wat je wilde. Vrijwilligers die 3 keer per dag voor een warme maaltijd zorgden. Dat was heel bijzonder om mee te maken. En de dag, nou je ziet het inmiddels, zo zag uiteindelijk het huis eruit. 900 vierkante meter grond om dit huis. Het lag volledig vol met puin. Volledig vol. En toen ik 's avonds bij mijn schoonmoeder op de heuvel zat, in een schommelstoel, en ik keek neer op dat gewonde dorp, toen overviel mij op de een of andere manier een gevoel van grootsheid, ik kan het niet anders zeggen, dat ik dacht, life is dus what happens to you when you're busy making other plans. Toen dacht ik in andere woorden, dat leven overstijgt altijd mijn individuele plan. Of mijn individuele leven. Die eeuwige oorsprong is altijd groter dan ik. Hè? Tja. Het maakte mij heel stil, merkte ik. En ik voelde mij diep verbonden, ondanks die ramp die zich had vertrokken, met dat grote leven, met die eeuwige oorsprong. Dat vond ik zo'n apart gevoel. Ik had een soort gevoel van heelheid en eenheid. Te midden van alles wat zo kapot was. Een soort van, ja, ik was puur aan het zijn op dat moment. Zonder al te veel woorden. En een diep gevoel van vrede. Dat is toch apart, hè? Ja. We gaan luisteren naar de zangers. Naar het lied Eeuwige Schepping, nummer 59. Alsjeblieft. U zingt prachtig.
U zingt prachtig. U zong net, lieve zangers, in het tweede couplet. Ik zie ook mezelf en mijn innerlijk leven, de hoogten en diepten in heftig contrast. En weet dat de mens met zijn vele facetten in het eeuwige proces van bewustwording past. En die is natuurlijk niet altijd sprake van hoogten en diepten in je, maar ik vond het mooi hoe dat past ook bij wat ik voelde toen ik in Schuld was en die ravage zag. En weet u, dat gevoel wat ik net beschreef op de schommelstoel bij mijn schoonmoeder, dat voelde voor mij als bestemming. Dat voelde voor mij als bestemming. Een gebied in mij waar op dat moment geen ruis was, geen weerstand was, maar overgave. En liefde. Dat was er op dat moment. En daar wil ik naartoe ontwikkelen. Daar wil ik naartoe groeien. Dat vaker in mij plaats kan vinden. En ik weet nog goed, ik geloof een jaar of 20 geleden inmiddels, ik had mij in mijn leven wat verdiept in het boeddhisme. Heel enthousiast over geworden. En ik ontdekte dat de Dalai Lama in Brussel kwam. Toen dacht ik, daar moet ik naartoe. Maar ik had geen geld. Dus een lieve vriendin van mij die zei, Mies, zo heet ik in het beeld. Mies, hier heb je die €500, ga alsjeblieft. Nou, dus ik ging naar Brussel. En ik kan me nog goed herinneren dat ik daar kwam met duizenden andere mensen. Ik was niet de enige. En in een grote tent, geloof ik, of een grote hal, ik kan het me niet eens meer goed herinneren. Al die mensen die ook nieuwsgierig waren naar de Dalai Lama en wat hij te zeggen had. En u moet zich voorstellen, er stonden allemaal van die standjes met van die esoterische en spirituele boeken. Het rook er heel scherp en dan weer heel mild. Naar wierook bijvoorbeeld. Mensen met meditatiekussens onder de arm. Nou, ik moest er heel erg aan wennen. Maar goed, op een gegeven moment was het zover. En we zaten met duizenden in die grote zaal. En op een gegeven moment komt daar als uit het niets een heel klein, knaloranje mannetje het podium opgestapt. En toen dacht ik, dat is hem. En hij ging zitten. En die uren daarna zijn voorbij gevlogen. Wat een diepte, wat een inhoud en wat een eenvoud. En toen dacht ik, deze man doet wat hij predikt. En ik was daar zo van onder de indruk, dat ik moest na die tijd mijn verhaal kwijt. En ik heb mijn vader gebeld. En als het goed is, pap zit je te kijken. En ik weet niet of u het nog weet. Maar ik belde hem. En ik had een hele goede band met hem, nog steeds. En hij zei, dag jongen, waar ben je? En ik hoorde die stem. En ik was natuurlijk vol van dat ik de Dalai Lama net ontmoet had. En ik met stokkende stem. Ik kon gewoon niet vertellen wat ik meegemaakt had. Ik zeg, pap, dit is het. Dit is voor mij bestemming. Wat een prachtige aanvulling op mijn apostolisch zijn. En dat gevoel van bestemming, daar waar ik naar reik, waar ik er dagelijks mee bezig ben. Ja, wat wou ik daarvan zeggen? Dat is iets waar je langzaam misschien wel naartoe groeit, maar misschien wel nooit zult bereiken. Ik moest denken aan ons embleem. Dat is een ideaal wat je misschien nooit volledig bereikt. Maar het gaat om het pogen. Het gaat om een goede stap zetten. In de juiste richting. En waar ging dat nou over wat de Dalai Lama nou allemaal vertelde? Nou, dat kan ik u allemaal niet vertellen natuurlijk. Dat gaat te ver. Maar hij sprak bijvoorbeeld over het ontwikkelen van een kalme geest. Of een dankbare ziel. Of vrede vinden met dat overstijgende leven. En Jezus, om maar eens een oude bekende aan te halen, die heeft ooit gezegd, moet ik het even goed zeggen. De armen van geest. Zalig zijn de armen van geest, want voor hun is het koninkrijk der hemelen. En dat vertaal ik met dat arm van geest zijn zonder al te veel innerlijke ballast. Van denkbeelden die nu niet meer functioneren. Of die jou klein houden omdat je jezelf minder waardig voelt. Of dat je elke keer maar meer en meer en beter wilt. En gewoon de vreugde van het simpele zijn. Dat gaat voor mij bestemming over.
En daar ben ik, daarna met meditatie begonnen en mij verder verdiept in het boeddhisme en in combinatie met mijn apostolisch zijn, ben ik er vrij intensief mee bezig geweest. En toch merk ik, en u zult het misschien herkennen, dat ik soms ook nog daarna zoveel boosheid in mij kan voelen. En dan schrik ik soms van mezelf. Soms bijna op het agressieve af, van binnen dan, hè. Ik woon sinds kort natuurlijk in Duitsland en op de autobanen ben ik soms aan het inhalen en er komt een auto achter mij, misschien wel met 200 kilometer met flikkerende lampen en dan wil die voorbij. U herkent het, hè? Nou, ik weiger opzij te gaan. Ik tik soms mijn rem even aan. Ik rem niet, maar ik tik hem even aan en denk zo, dan kan je even schrikken. Dat is niet goed, maar ik doe het. Maar ik ga niet opzij. Ik denk, omdat jij met die snelheid door wil rijden en niet wil remmen, moet ik opzij? Nou, zoiets. Ja. Weet u. Maar ik heb het ook als ik mijn best doe naar iemand toe om vriendelijk te zijn en aandacht te geven. En iemand kijkt mij niet aan en doet nors terug. Dan spring ik bijna uit mijn vel soms. Dan denk ik, doe eens lief, doe liefdevol. Want wij hebben het in onze wereld zo nodig. In onze maatschappij zo nodig. Dat is wat er bij mij achter zit. En ik weet nog dat ik daarover nadacht, want ik wil niet boos zijn. En ik wil niet agressief zijn. Ik wil dat liefdevolle hart hebben. En ik wil een balans zijn. En ik wil gewoon zijn. Dat is wat ik wil. Dat is wat ik wil. En ik weet nog dat ik erover nadacht. Ik moet er nu een beetje op grinniken. En dat ik tot de ontdekking kwam, naast alle verwijdering die er ook is in onze maatschappij, en waar we heel alert op moeten zijn, ontdekte ik dat ik dacht, ik ben al 52 jaar apostolisch. Ik werk dagelijks bewust aan een waardige wereld. En die hele wereld is helemaal niet met me meegetrokken. In die 52 jaar. Dat is natuurlijk een hele naïeve gedachte. Maar alsof ik dat in één keer duidelijk werd dat ik dacht, oh, dat zit er dus blijkbaar ook achter. Dus ja, dat brengt mij terug bij, ik zie ook mezelf en mijn innerlijk leven. De hoogten en diepten in heftig contrast. En weet dat de mens met zijn vele facetten in het eeuwig proces van bewustwording past. En soms is het ook gewoon even nodig om even een pauze te nemen. Even rustig aan te doen. En zeggen, Mies, kalm aan. Zuster Ineke Gerritsen zal er straks wat verder over vertellen. Wij gaan nu luisteren, broeders en zusters, naar het mannenkoor Gods liefde macht. En daar wil ik graag nog even iets aan toevoegen. Want dat lied, een aantal van u kennen vast de achtergrond, is geschreven, moet ik het even goed zeggen. De broeder G.J. van der Linden, die was destijds voorganger van Almere. En die was ernstig ziek, die zou gaan overlijden. En tijdens een aposteldienst wilde hij dit aan de apostel zingen om zijn dankbaarheid te tonen. Maar ook om trouw te zijn aan zijn roeping. En ik lees dat als bestemming. En in dit lied zingt u ook over God. Nou, daar wordt niet een opperwezen mee bedoeld, dat weten wij. Maar dat gaat over die onkenbare, dat onbenoembare levensmysterie. Daar denken wij aan. Alsjeblieft, mannenkoor. Het is lekker warm, hè? God, ik bid u,
Hartelijk dank. Hartelijk dank. Ja. Goedemorgen, zusters en broeders. Ik mag u de weekbrief voorlezen. Kleiner groeien doet bloeien. Geliefd mens. Ieder jaar weer kan ik ervan genieten dat ik in een land woon waar de seizoenen zo voelbaar zijn. We naderen de zomer, nou we zitten er middenin hè, en de natuur is volop in bloei. Dit komt niet zonder een lange periode van groei en een soms onzichtbare periode van rijping. Bioloog Willem Beekman ziet processen in de natuur die ons iets prachtigs laten zien over groei en bloei. In de plantenwereld is een belangrijk fenomeen dat een plant kleiner gaat groeien voordat deze kan bloeien. Eerst is er de groei en krijgt een plant steeds grotere en complexere bladeren. Maar er komt een moment dat dit verandert. Dat de plant kleiner gaat groeien. De bladeren worden eenvoudiger en weer kleiner. Dit is het proces van rijping. Pas daarna gaat de plant over tot bloei. De bloei vinden we allemaal prachtig. In de lente is de natuur op zijn mooist, zeggen we wel eens. En verwachtingsvol kijken we na de winter uit naar het nieuwe, frisse groen. We kijken als het ware de lente uit de knoppen. En laten we eerlijk zijn. Het is ook een beetje teleurstellend als het zaadje dat je zorgvuldig geplant had niet uitgroeit tot een prachtige bloem. Dat het dan mislukt. Maar was er wel voldoende aanwezig om te groeien? Was er voldoende aandacht voor rijping? In mijn eigen leven herken ik ook periodes waarin ik kleiner ga groeien. Omdat ik meer terug wil of terug moet naar mijn kern. Naar dat waar het voor mij echt om gaat. Is dat misschien het proces van rijping? Als je verlangens of persoonlijke drijfveren niet meer passen bij de rollen die je vervult op werkgebied of privé, dan raak je van je eigen kern verwijderd. Het kan je zomaar overvallen. Het is een worsteling om dat te herkennen en daar actie op te ondernemen. Juist ook omdat je daarmee anderen wellicht teleurstelt. Ik vind het een uitdaging om me niet te veel te laten leiden door de verwachtingen van buitenaf. Om mijn keuzes niet te laten vertroebelen door alles wat er aan groei mogelijk is in onze wereld. Er kan zoveel. Maar hoe doe ik dat? Zijn mijn keuzes wel goed genoeg in een wereld waarin alles met alles vergeleken kan worden? Gunnen we onszelf nog wat ruimte en tijd om wat kleiner te groeien? Het is een zoektocht van vallen, weer opstaan en doorgaan. Ik maak zo'n groei- en bloeiproces wellicht alleen door en toch heb ik de ander daarbij wel bij nodig. Als voorbeeld, als sparringpartner of metgezel. Anderen die me voorleven dat zijn belangrijker is dan hebben.
En die me vertellen dat het uiteindelijk goed komt. Ook als dat anders is dan dat ik had verwacht. Die doorvragen in een goed gesprek over wat van waarde is. Dat helpt me om echt te durven en kunnen zijn. Want juist als ik echt mezelf durf te zijn, dan kan ik me mooier verbinden met de ander. En die ander wellicht nabij zijn in dienstzoektocht. Ik geloof dat in ieder mens het mooist tot bloei kan komen als er voldoende tijd, liefde, voeding en aandacht wordt gegeven. Dat vraagt van mij en ook van u en van jou om het proces van kleiner groeien aan te durven gaan. Om te komen tot je kern. Tot je diepste zijn van waaruit je wilt leven. En kunt bloeien. Want die bloei is de moeite waard. Ik, jij, u, wij zijn allen de moeite waard. Met een hartelijke groet van zuster Marlies Orsel. Amen. En deze weekbrief is in samenspraak tot stand gekomen met Karin van Marcus. En zij hebben vanmorgen een andere activiteit. We kijken even naar de film van de bioloog, waarin de weekbrief aan gerefereerd wordt. Ik denk dat hij even vasthangt, daar gaat hij. Kunt u het verstaan? Nee, hè? Ik zie allemaal mannen opspringen en daar die ruimte in gaan. Dus ze zullen hun best doen om geluid te krijgen. Nou, weet je wat we doen? Laat maar achterwege, ik vertel het wel. Hij vertelt dus, u ziet het, hoe die plant dan kan groeien. En hij zegt dat die bladeren, die ontwikkelen zich. En als die maar blijven groeien, groeien ze kapot. Komen ze niet tot bloei. En om werkelijk tot bloei te komen, zul je soms eventjes terug moeten gaan naar dat kleinere. Dan zie je die bladeren ook veranderen. En deze meneer maakt in dat filmpje ook de vergelijking met ons mens zijn. Dat wij dus als mens op zijn tijd ook eventjes moeten stoppen met groeien. Je groeit ongeveer, je ontwikkelt zo tot, hij zei, tot de helft van je leven. Zo 30, 40, 50 jaar. En dan komt er vaak een moment waarop je denkt, en nu moet het anders. Vaak gaat er een crisis aan vooraf. En dan is er een moment van inkeer en kleiner groeien. En hij zegt, in die zin doet de natuur het ons heel mooi voor. Want we leven in een maatschappij waarin dat groter groeien enorm gestimuleerd wordt. Waar we ook allemaal wel aan meedoen. Er zijn heel veel verwachtingen. Ik bedoel, als je een huis koopt, zul je moeten inspannen om een hypotheek te betalen. En dus lijkt het me handig dat je dan werkt, zodat je geld hebt. Nou, dan moet je wel een goede baan hebben. En heb je wel de goede baan? Of moet je nog eventjes een andere cursus volgen om net die beste werknemer te worden van het bedrijf waar jij in werkt? Of van de week hoorde ik dat de 50-plussers zich veel meer moeten concentreren op hun toekomst, op hun oude dag. Dat wil je niet horen als je net 50 bent, Michel. Maar toch is het zo. Hoe word jij verzorgd als je ouder bent? Daar moet je over nadenken. Nou, u kent het vast wel, de hurry van de maatschappij waar we in leven. En soms kan er iets zijn waardoor er een soort ommekeer ontstaat. Het kan zijn dat je je gezondheid verliest.
Dat je denkt, en nu dan? Hoe ga ik om met? Of dat je je partner verliest. Of dat je die mooie baan kwijtraakt. Of net niet die promotie kreeg. Of. Dat je diep teleurgesteld bent. En dan kan het zijn dat je dat moment van rust nemen heel hard nodig hebt. Dat je even af moet remmen, rust moet pakken, ruimte krijgt. Ik kreeg van de week een appje van een nichtje van me. En wij doen altijd een Scrabble-spelletje online. En ze zegt, dit weekend niet, Ineke, want ik ga in een stilteweekend. En dan moet ik mijn mobiel achterlaten. Ik zag op de televisie een programma over mensen die 48 uur het klooster ingaan. En er was een vrouw bij en die moest ook haar mobiel afgeven. Het eerste uur was ze constant aan het zoeken, waar heb ik mijn mobiel? Zo zijn we daarop ingesteld. Want dat ding hangt bij mij om mijn nek. En toen zei ze dat ze zelfs gek werd van het fluiten van vogels. Die stilte kon ze nog niet aan. En toch is het dus heel goed om even af te remmen en je te bezinnen op je bestemming. Op dat waar jij in tot bloei kan komen. En zoals hier dan in de brief staat, gunnen we onszelf nog wat ruimte en tijd om kleiner te groeien. Wij hebben een moment als dit, maar zo door de week eens eventjes pas op de plaats maken. En je te bezinnen op wie wil ik nou zijn? Of welke afspraak had ik ook alweer gemaakt? En misschien dat die stilte, die ruimte, je wel een zicht geeft op iets wat je niet gedacht had. En dat je wat dichter bij je eigen ziel kan komen. Hoe mooi is het dat je die kan raken. En dat je vervolgens vanuit je ziel kunt leven. We luisteren naar het lied Dichter bij jou, mijn ziel. Dag
het mij. Zij die mijn koers bepaalt, als een kompas in je zak hebben, dat je weet hoe te leven. Zo wil ik leven. En een kompas, daar kijk je niet voortdurend op, volgens mij. Die pak je als je denkt, welke kant zal ik opgaan? En dat je even weet, oh ja, ik had afgesproken om een liefdevol mens te zijn. Zo wil ik leven. En als die boosheid dan zomaar in je opkomt, dat je denkt, wow, even wachten, even tot rust. Even op de pas even pas op de plaats maken en komen tot wie ik echt wil zijn. Nou, lieve zusters en broeders, dat moment van zo wil ik leven, dat kunnen wij vastleggen in onze rondgang. En ik wil daarvoor graag een gebed uitspreken. Als u daarbij wilt gaan staan. Bron van worden, bron van zijn. En zo melden we ons hier vanmorgen in deze eredienst. En een moment waarin we even de wereld en zijn vragen buiten lieten. En hier bij elkaar kwamen om ons te bezinnen op dat waar we zoals we zouden willen leven. Waar we bij willen blijven. En dan hoop ik van harte dat we weer in het gebied komen waarin je voelt dat je de liefde wilt leidend laten zijn in jouw leven. Waardoor op de plek waar je bent in het leven de vrede het daglicht zal zien, omdat jij er bent. Een moment van nieuw beginnen kunnen we bevestigen in de rondgang die voor ligt. We nemen ouwel en wijn tot ons en daarmee neem ik voor mijn gevoel altijd letterlijk mijn voornemen tot mij. Ik haal het binnendoor en neem het vervolgens mee bij elke stap die ik zet in de dagen die komen. Laten we op die wijze de rondgang vieren. Amen. Neemt u plaats. Om een liefdevol mens te zijn, wordt in deze rondgang bevestigd. Amen. Ook broeders en zusters thuis, ook uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt in deze rondgang bevestigd. En er zijn broeders en zusters die hier naar voren zijn gekomen, die willen er in ieder geval in voorgaan. Ik vind dat altijd wel bemoedigend, als je dan zo naar elkaar kijkt en denkt, zo wil ik leven. En met hun kan het ook. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen.
Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Als u wil helpen, alstublieft. Zuster van de Pijl, alstublieft. Neemt u plaats. Want er zijn maar 2 schalen. Ik nodig u van harte uit om aan de rondgang deel te nemen. Komt u maar.
Was mooi zo, hè? Ja, ja. Zo de rondgang. Dank u wel. Ja, het is wel goed, denk ik, lieve broeders en zusters. U zag af en toe wat beelden, wat foto's in beeld. En dat hebben we eigenlijk niet toegelicht. Het was het geloofsverhaal geschreven en gemaakt in kindertaal. Als het goed is heeft elke plaats van samenkomst, elk gebouw, elke gemeenschap heeft zo'n mooi kindergeloofsverhaal, zo zou ik het kunnen zeggen. Tot slot, wij willen u graag hartelijk danken voor uw aandacht van ergens achter een beeldscherm. En zeker hier, lieve broeders en zusters, in de zaal. De temperatuur is gestegen. Lekker, hè? Dus het is goed warm geworden. Hartenswarmte. Hartenswarmte, bloedwarmte zeggen ze ook wel eens. En ik wou u eigenlijk naar huis laten gaan met een opdracht voor deze week. We hebben lang niet meer gehoord, hè? Maar ik dacht, sta nou van de week gewoon eens bewust stil bij, waar moet ik nou eens even toch een pauze nemen? Zodat ik weer een liefdevol mens kan blijven of weer kan worden. Sta er van de week gewoon eens een keer bewust bij stil. Tot slot, zangers. Heeft u nog een lied? En als de zangers zingen, dan gaan wij zo meteen weg. Dan blijven we nog even zitten. Ik krijg van de regie. Alsjeblieft, zeker. Ja. Levenstijd. Nummer 4.